Rustig blijven, midden op het padje blijven. Gebeurt je hem helemaal niks, beloof ik. Alle klaar voor? Ja. Goed zo. Gavi. Wij zijn nou omtrent 2 maanden geleden begonnen. De meesten poer vreemd van ander. En we kennen binnen nou 3 weken als de blom met een ander. Nou, kom maar. Gaan we. Vol gas. Avond nooit vergeten. Op het dik dat dus kunt vliet en zwarte haan. Van die eerste dus toen wij naar huis toe gaan. Oh, ik kan wel van jank of niet. Prachtig. Dat mensen zo genieten van dit. Gewoon geweldig. Hier doe je het voor. Dat is geweldig. Ik heb hele slechte berichten gekregen. Maar dat is geweldig, super. Ja? Ja, ik begin echt weer op te leven. Ik laat de kop ook niet hangen. Nee. Maar ik geniet ervan. Nou, mooi. Dat is de bedoeling. En dat is super. Hoe lang is het lien dat je op het geweest bent? Hè? Nou, ik geloof wel 30 jaar. Nou, ik ben wel eens met mijn dochter hier geweest naar Zwarte Haan, even in de auto. Maar op de ding nooit. Nooit. Nee, staat 4 kamer net? Nee, van huis naar de winkel en van de winkel naar huis. En dat durf ik niet alleen. Dus nou met de motormuzen ben je weer op een paard? Nou ben ik weer op een paard. En dan kun je weer eens aansteken. Toevallig las ik 2 weken geleden in een Stienser omroep dat ook daar een scootmobielclubje komt. Nou, dat is de bedoeling van dit alles. Eruit. Genieten. Wij zijn klooikluten. En wij zijn zo, als wij de zee niet ruiken kennen, dan waren wij zo onwennig als een kat. Wij horen op het beeld thuis. Kom er maar in, het is hier warm. Beter als boeken. Het binnen nogal wat. Ja, maar ja, in die jaren natuurlijk, mam je leeftijd in acht nam, dan ga je heel wat sparren. Nou, en dan laatste, zeg maar 15 jaar zelf maatje. Dus dan krijg ik een hele verzameling. En wat is je dan zo leuk, hoor? Nou, dus die had een hele bleke buik. En alles. Alles erop en eronder. En dat had ze zo mooi maken. Die oren hebben alweer een stoffen lichaam. En dus dat kist ze net uitklaaien. Maar deze die zit zo heel mooi. Die had wel een stoffen lichaam aan de binnenkant. Maar kist het zo heel mooi in elkaar dat het natuurlijk super echt lijkt. Is het net een beetje rarig dat het echt zo echt lijkt? Ja, maar ja, dat willen de meesten dan nou. Maar dat stoffenlief, dat is natuurlijk ook alweer achterhellen. Laten we het samen horen. Nou ja, en dan krijg je een mooie kleertjes breiden. Mooi poppie. Zitten je dan jongens tussenin? Nee, ik zit in de keuken te knutselen. Dit is mijn poppen hun domein. En dan zit ik in de keuken mijn poppen te maken. En te braaien en te haken en te dwan.
En dan begint het bij zijn kop. En dan begint het bij zijn hol. Nou, ik maak het eerst keer met aceton. En dan even mijn sopje, goed afwassen, goed droegen. Nou, en dan begin ik verven aan te maken. Nou, en dan moest hem helemaal in die kleur ponzen. Adertjes met maar blauw. Maar dat fine kwastje en dan heel voorzichtig. En dan heel voorzichtig aan begist hierbij. Zo. En dan heel voorzichtig daarover de skedel heen. En dan van deze kant af begin ik maar weer. Dat hier, nou, dan hebben we van die bosjes. Nou, en dat lees ik erop. Dat is ongeveer de hiergrens, wist je. Dus ik denk, maar ik ongeveer begin meestal van voren al. En dan hebben we dat zo eventjes op een schoot lezen. Zo, en dan loop je dit weer om. Nou, zie maar, dan zit er heel mooi fijn hierin. Wat voor verhaalje keep je dit soort dingen? Nou, ik noem dat altijd maar tussen de 50 en de 80. De jongere generatie, dit is een enkeling. Dus dit houdt eens een keer op? Nou, het is nou al in die jaren is het een heel stuk minder worden. Ja, misschien ook van de crisis, weet ik net. Maar het is toch wel een uitsterend iets met hobby's dingen te doen. Ja, volgens mij wel.